Gewoon wij binnen dit de heegtijdagen van Koiker et Planting. Van augustus tot en met januari vangt hij hier de wilde eenden. Maar dat kan hij nou wel vergeten. Normaal loop ik hier alleen. En afgelopen vrijdag liepen hier wel 10 man met zandzakken te sjouwen en te praten en te plassen door een halve meter water heen. Dus daar krijg je zoveel onrust en dat willen die eenden niet. Die eenden zoeken rust en die vertrekken dan gewoon. Die zoeken een andere plek. En dan kan het echt weken duren voordat ze weer bij me terugkomen. Eigenlijk voor de kerst moet ik nog wat nodige leveren aan de Terschellingen restaurants, maar dat is gewoon niet. We hebben niet, dus we kunnen niet leveren. Dus de restaurants zullen iets anders op hun kaart moeten zetten. Terug de storm binnen de gatten in de dieken ontstien die te kooien beschermje mat in het zoute wetter. Daar terug, maar ook terug de knieënhalm, streamde er een soort zout wetter naar binnen. Aan de buitenkant, daar is de dijk eigenlijk te steil. En dan spoelen de golven er tegenaan en die slepen als het ware de humuslaag van die dijk af. En bij de volgende golf neemt hij wat zand mee. En dat gaat zomaar door en dat gaat zomaar door. En dan krijg je dus een hele holte in die dijk. En daardoor stroomt het water op een gegeven moment binnen. De kooidieken kwamen op trubrekken te staan. Vrijwilligers haar honderden zandzekkens in de lekken pleetst om het wetter zin te houden. Het is een heel eng gezicht als je hier dus gewoon een pijp met water uit ziet komen. Ik hoop het niet weer mee te maken en dat we dus op termijn, dus op korte termijn eigenlijk toch wat aan die dijk kunnen gaan doen. Want als we nog een keer zo'n hoog tij krijgen, zo'n springtij, met zo'n storm erbij, denk ik niet dat deze dijk het nog houdt. Steeds Bosbeheer, die het mooi-eigenaar is van de Eindekooien, vindt dat er vlug wat dieren worden mat. We hebben gisteren al overleg gehad over wat er op de korte termijn kan gebeuren hier in de kooi. Wat verder ook nog zou moeten gebeuren is eigenlijk de hele dijken opknappen. Alleen ja, dan heb je het toch over een investering van meer dan van tienduizenden euro's, misschien wel tonnen. En dat geld is er niet op het moment. Dus we moeten kijken naar andere manieren van financiering daarvoor. Als dat niet gebeurt, dan zijn we ze kwijt. En dan zijn we een stukje cultureel erfgoed zijn we kwijt, waar we naar mijn idee toch erg zuinig op moeten zijn. Als het meeste wetter voortlutsen is, worden de gatten onder de zandzekken vereerst opvuld met klei. Steeds Bosbeheer docht in kwart een subsidie-aanvraag bij het Waardfonds.